Hallo iedereen van TJ & Dutch, vandaag heb ik een nieuwe live commentaar voor jullie. Het is een Domination Ground War game op de map Outpost. Het is niet mijn favoriete map, maar hier zullen we toch mee moeten doen. Ik ga met de ACR Red Dot Sight en Silencer spelen, dus dat betekent dat ik als Weapon Proficiency de twee attachments heb. En als perks heb ik Sleight of Hand. En die moet ik ook even hebben. Kijk, een headshot, ik zag nog iemand. Ik heb Sleight of Hand, Quick Draw en Marksman. Dus daar ga ik het mee doen. Ik heb trouwens weer een hoge killstreak setup, point streak setup, hoe je het wilt zeggen. En dat, dat is namelijk de Predator, de Reaper en de Osprey gunnen. En alweer de Osprey gunnen, omdat vorige week had ik hem ook gehaald. En de laatste tijd gaat het echt super goed op MS3. Ik weet niet waar dat komt. Maar dat gebeurt wel vaak als ik het spel een tijdje niet gespeeld heb. En dan ga ik het weer spelen. Dan gaat alles in één keer wel heel goed. Dus misschien dat ik dat vaker ga doen. Ik zie trouwens hier heel veel rode stipjes. Even kijken, double kill. Volgens mij zag ik nog iemand. Ja, ik heb toch mijn Predator, dus ik denk dat ik die Stark eerst maar even in ga zetten. Volgens mij, die schiet op mij. Ja, nou heb ik, AK-47, volgens mij zit de Silencer op. Ja, ik zie de Silencer op zitten, even proberen. Die kan ik dan net weer niet hebben. En daar zit ook nog iemand. Ik durf hier nog niet mijn Predator in te zetten. Ik denk dat ik even wacht. Even kijken waar die andere gast naartoe is gegaan. Die zag ik ook net op tijd. Volgens mij wou die net op me gaan schieten. En hier zitten ook heel veel mensen. Nou, dit keer niet. Nou, ik denk dat ik toch even een plekje zoek om hem in te zetten. Ik denk als ik hier achter ga liggen dat, dat niemand me zou vinden. Maar ik vind deze map ook echt niet fijn voor Predator. Oh, worden ze net gekilled. Nou, toch eentje. Ik had verwacht dat ik niemand zou hebben. Dus nu moet ik nog maar twee kills voor mijn Reaper. En als ik mijn Reaper heb, dan denk ik ook wel dat ik die Osprey kan halen. Ja, oh, ik heb mijn Reaper al. En dan word je weer gekilled door een Predator. En dat is weer een lullige manier om dood te gaan. Net als Stealth Bomber ofzo. Maar we gaan het gewoon overnieuw proberen. Ik denk dat ik mijn Reaper straks wel even in moet zetten. Want als je bijvoorbeeld dan weer een Predator krijgt en een Reaper. Dan gaat hij, laat me zeggen, over die oude Reaper heen. Dus je kunt geen twee Reapers hebben. En dat vind ik wel een beetje jammer. Trouwens, ik schoot net de hele tijd op iemand. Maar dat was gewoon mijn teammate. Soms zie je dat heel slecht. Even kijken, daar zit er eentje. Ik denk dat er verderop nog ook eentje is. Oké, nog eentje. Misschien zit daar een sniper. Ja, ik zie een sniper. En een beetje bursten, dan heb je hem wel. Echt, die ACR is heel fijn op lange afstand, vind ik altijd. Als ik daar een portable neerleg, dat heeft toch geen zin. Ik pak hem maar wel op. Oh, volgens mij zitten ze bij A. Ik zie, ik loop gewoon mijn teammate achteraan. Dat is denk ik het beste. Misschien dat we A gaan pakken. Ik weet eigenlijk nou niet wat ik ga doen. Ja, even die PP90 is wel handig. Oh, daar staat er eentje. Net gekilled. Dan pakken we even A. En misschien dat ze dan terugkomen naar A of ze spawnen nu bij C. Ik denk dat ze bij C spawnen. Dus ik zet even mijn Reaper in. Even kijken, die kan ik... die heb ik dan net. Nou, volgens mij gaan ze nu echt allemaal naar binnen. En ook... ze hebben heel veel blind eye volgens mij. Daar heb ik nog wel een kill. Misschien kan ik die nog krijgen. Ja, die heb ik ook. Nou kijk, nu gaan ze dan ook echt binnen zitten. Kijk, hier kan ik ze echt niet raken. Hier proberen, dat lukt niet. Nou, B lukt sowieso ook niet, want daar zit een heuvel voor. Daarachter kun je ook niet mikken. Kijk, nu zit ik dus eigenlijk een beetje vast. Nou kan ik echt niemand vinden. Kijk, misschien hier eentje. Oh, die zag ik net te laat. Ja, die moet ik toch hebben. Ja, ik heb nog... Oh, die zat vlakbij me. Ik had toch een dubbelkill. En zo te zien moet ik er nog maar één voor Predator. Ik denk dat ze hier opkomen. Double kill. Oké, hier ga ik het huisje binnen. Oh, in mijn rug. Oh, hij heeft me nog niet in. Alsjeblieft, kom. Ja, goed zo. Iemand met Akimbo. En volgens mij komen er nog veel meer mannen hier naar binnen. Dus even wachten tot mijn teammate. Volgens mij komen er een paar teammates deze kant op. Die eentje. Nou, ik heb mijn Reaper binnen. En die kan ik dan net niet raken. Misschien dat hij hier toch naar binnen komt. Die moet ik toch zelf... Ah, kom op. Er komt er net weer iemand van de andere kant. Volgens mij kun je ook via dat dak erin klimmen. Dus daar heb ik niet echt rekening mee gehouden. Ik sta 21 om 2. En nog een Reaper te gaan. Dus ik denk dat ik weer een goede score neer kan zetten. Kijk, ze rennen weer allemaal naar binnen volgens mij. Bij A moet ik volgens mij de hele tijd op schieten. Die... Ja, die kan ik volgens mij niet raken. Volgens mij rennen die net onder dat afdakje. Ja, die rennen volgens mij net onder dat afdakje. Ja, dus daar kan ik niet bij. Dus dan moet ik maar op A blijven schieten.
Ja, even een hitmaker. Misschien nog net. Ja. Oké, en nu? Ja, hem kan ik nog raken. Ja, nu spawnen ze bij A volgens mij. Oh, double kill. Ik zag nog helemaal niks. Die kan ik niet raken. Ja, ik heb uiteindelijk toch wat kills uitgehaald. En deze predator maakt eigenlijk niet zoveel uit. Oké, geen kill, maar ja, ik denk dat ik nog genoeg tijd heb om ja, voor die Osprey gunner te gaan. Ik zie dat ze bij C zijn. Oh, er komt net een stealthbom overheen, dus die zijn waarschijnlijk ook al weg. Maar hier zijn, ja, hier zijn ook veel teammates, dus ik denk dat we naar de andere kant moeten. Kom op. Ah, wordt die net weer afgepakt. Het lijkt wel een beetje nu. Dus ik hoop niet dat dat dit potje gaat uitvallen. En ik haat deze map zo, want je moet echt de hele tijd heen en weer lopen. Dus ja, je zult zien. Nou zijn ze bij B. Als ik bij B kom, dan gaan ze de andere kant op. Daar staat er eentje. Ik weet niet wat die aan het doen was, maar... Die spawnen hier nog meer. Ja, ik heb geen goed secondary wapen. Ik heb ja, mijn javelin, maar ik... Of nee, niet javelin, de stinger. Maar ik, ja, ik vind het toch fijn om met de MP9 te spelen. Ik denk dat jullie dat wapen wel kennen, want... het is volgens mij ja, het beste secondary wapen in MW3. En in MW3 heb je al hele slechte secondaries. Dus heel veel mensen nemen die toch. En ik heb ook ja, een paar mobs gezien met dat wapen. En het is ook fijn dat je de attachments op kunt zetten. Dan kun je bijvoorbeeld extended max of zo erop zetten. Ik weet niet echt of dat kan. Maar je kunt in ieder geval wel silence op zetten. Dus dan kun je het eigenlijk net zo goed als ja, een primary gebruiken. Kom op. Och. Volgens mij als ik nog een paar kogels in ze had gehad, dan... Dan had ik ze wel. Ik denk dat het nu wel moeilijk wordt om die Osprey te halen. Nog ongeveer 40 punten te gaan. En wij pakken toch wel vaak alle vlaggen. Zo, dat was slecht gemikt. Even kijken of ze nog van A gaan komen. Nee, volgens mij komt er niemand van die kant. Ik ga toch even in het huisje. Ik denk als ik hier doorheen loop, dan kom ik ze wel weer tegen. Ik hoop echt dat we ze nu even vast kunnen zetten in de spawn. Dan zou het nog kunnen. Nog meer hier binnen. Ja, daar zie ik er nog eentje. Kom op, ja. En nu bij A... Oh, volgens mij zijn er bij A nu heel veel. Die moet ik sowieso hebben. Ja, en mijn teammate komt, dus we kunnen denk ik wel even A pakken. Als die niet doodgaat. Daar zat... Die had ik nog helemaal niet gezien. Dan had ik mijn Predator. Even zijn PP90 oppakken. Dus weer hetzelfde. En daar komt er denk ik zo eentje vandaan. Ja. Dus nu moet ik nog maar 2 kills voor de Reaper. Dus het zou op zich nog kunnen, nog 20 punten te gaan. Een kill. Ja, ik moet denk ik even een plekje vinden om hem in te zetten. En dat wordt hier achter deze container. Dus eerst even die Predator. Daar moet ik wel een kill mee kunnen krijgen. Kijk. Misschien double kill. Ja, double kill. Gelijk de Reaper inzetten. Oké. Okay. Even kijken hoeveel kills we hiermee kunnen maken. Hopelijk wat double kills. Oh, net ertussendoor. Ik vind de Reaper niet echt sterk, die kanonnen. Je moet wel echt heel precies op ze schieten. Oké, ik heb al 3 kills gemaakt. En iemand wil hem eruit schieten. Volgens mij is hij dat. Weer een double kill. Volgens mij hoef ik nog maar 2 kills. Ja, ik moet nog maar 2 kills. Oh, shit. Ik weet niet wat hij daar deed, maar goed. En, oh shit, het potje zit er al op. Dat ging ook 45 op 4. Ik dacht pas dat ik ergens in de 30 kills zat ofzo. Maar 45 op 4, dat is natuurlijk dat is beter dan vorige week. Want vorige week was 45 op 5. Dus ja, ik heb die score eigenlijk alweer verbroken. En ja, volgens mij de final kill cam was zelfs een triple kill. Maar vond je dit nou een leuk deel? Ik ben echt weer verbaasd van deze gameplay. Maar ik speelde natuurlijk wel met de ACR. En dat is natuurlijk ja, een van de beste wapens in het spel. Maar goed, vond je het alsnog leuk? Laat een reactie achter. En natuurlijk een duimpje omhoog. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Laters. DJ en Dutch. Van ons, voor jou.